We zijn aan het uitproberen hoe ver we kunnen gaan met dit ijs. Voor zover we het ijs kunnen noemen. Het is wat gepriegeld langs de kant. Het ijs is nog te dun om iets echt te kunnen doen. Wat ging er mis? Je lag 2 keer lang uit. Ja, ik ben een keer met de schaats door het ijs heen gegaan en toen viel ik. Niks aan overgehouden? Dat. En trouwens, we zijn hier ook om even te zien hoe de situatie erheen ligt. Want hier in het midden ligt alles nog open. Een heel groot stuk open. Dus als je hier morgen vroeg naartoe komt, dan weet je dat je daar niet moet zijn. Hoeveel haven je hebben? Centimeter? Dit is 12 centimeter. Wat verwachten jullie van de komende periode? Nou ja, ik hoop een beetje aanhouden vorst. Maar ik ben geen weerkundige, dus we zal eerst maar eens op een week rekenen. Een week lang schaatsen? Dat hoop ik wel.